Het is een moderne weergave van een astronomisch uurwerk. Met name dat planetarium doet natuurlijk erg aan IJzerga denken. Maar in de loop der eeuwen zijn er veel astronomische uurwerken gemaakt. En dit is een hele moderne uitgave. Het heet officieel een astroplanetair perpetuum. Deze astronomische klok. Maak in Greenslaan en zo'n 2 hier in Brooklyn bij het planetarium in Friendshire. Hij had onder oren een moanebal, een astrolabium en een planetarium. Prachtig voor het museum, maar nou mat er voort. Ja, het is heel jammer. We waren heel blij met de bruikleen van dit uurwerk, omdat het zo prachtig past in het verhaal wat we hier in het museum vertellen. Hij is ons aangeboden voor een bepaald bedrag, maar ja, dat is voor ons als klein museum toch te hoog gegrepen. En hoe mooi de klok ook is, hij hoort toch niet tot de kerncollectie van dit museum. We gaan de veiling wel goed in de gaten houden vanaf vanmiddag, maar ik acht de kans heel klein dat we in staat zijn om mee te bieden. De beginprijs voor de klok luidt op €10.000. Maar er was een krantenartikel uit 2012 zou er wel eens om het 2 ton hinnenwurg wezen kennen. Net zien steende die hege prijs komen er van hem voeten dadelijk joggers. Ik speciaal uit Amsterdam om hem te bekijken. Want op zo'n plaatje van internet ja, kun je geen oordeel vellen, maar ik vind hem erg mooi. Vertaalt alles mooi hier. Nooit van gehoord, maar een prachtig museum. En van waar de interesse in de klok? Ik verzamel klokken. Ik heb thuis heel wat horloges en klokken. En wat gaat er een bod uitgebracht worden? Ja, dat ga ik zeker doen. Alleen hoeveel, dat weet ik nog niet. Dat moet ik nog eens even bekijken en er rustig over nadenken. De veiling is van de middag 4 uur begonnen op het internet. Mensen die het pronkstik in de kamer hebben willen, kunnen ont 4 maart een bod uitbrengen. Het museum houdt in alle geval nog een liet sprankje hoop dat de klok in Friendshire bloot. En heel stiekem hopen we een heel klein beetje op een koper die het zo mooi vindt dat hier staat. Dat wel het eigendom verandert, maar dat het bruikleenrecht gewoon doorgaat. Dat zou natuurlijk het allermooiste zijn. Wat is je inschatting over een paar dagen? Hoe groot is de kans dat hij hier dan nog staat? 5%.